Het is die 14 oktober. Goejoen en mooi dat je weer sjoggen naar bent. Maar Joen Epke Zonderland oer zijn spectaculaire vrouwtitel. En wat moet je doen als er een ambulance met gillende sirenes achter je riet? Erik Vonk die jouwt de tips ervoor. En de Amelander Daniel Metz die vliegt stad en loon al met zijn BZN coverband Mon Amour. Ja, die moet elke niet herkennen vanzelf. Maar hoe populair is dat BZN nog? Dat kent toch niet meer populair? Ja, het is absoluut nog populair gelukkig. Ja, we gaan straks 20 theaters af en het is nog mateloos populair gelukkig. Oké, nou als nog volle meer hoe BZN en een Amelander daarbij die Vollendammers. Hoe doet hij dat? Ja, maar weer een gouden plak in de koffer kwam Epke Zonderland van de Moon on op Schiphol. Na een kwart knipperke wie hij van de middag al werd te vinden in de turnhal op het Jereveen. Mensen hier in Nederland hebben hun wekker zet op snel in de morgen om daar te zien. Wat vies daarvan? Ja, super natuurlijk. Dat is wel heel gaaf. Dat het net zei dat ze achterhouden een jaren van hij is wereldkampioen worden. Maar dat mensen echt een keer zitten, dat is wel heel mooi. Doet dat ik wat mooi die? Ja, tuurlijk. Ja, als mensen kunnen zeggen van kan ik genieten, dat is deze prestaties leveren. Dat is wel bijzonder, maar ik wel heel erg leuk om mij te meisen. Nou zie je het WK in China echt een beetje in teken van het team, je teamprestaties. Hoe just je zelf in dat team? Wel als een belangrijke pion. Ik ben natuurlijk geen meerkamper, dus wat dat betreft hebben die qua punten nog meer in te brengen dan ik. Maar mijn scores op Breg en Rekstok die binnen wel echt wel van belang, omdat die natuurlijk zo hoog op het wereldniveau zitten. Dus op die manier qua punten belangrijk, maar ik ken natuurlijk een jongen die volle ervaring heeft. En we hebben een steeds jonger team eigenlijk. En dat is de kracht dat de jongens erbij komen. Dat ben ik zo goed. Maar het is wel fijn dat ik turners bij zitten met meer ervaring en dat is een hele goede mix. Dus best een beetje een oorvierder, ken ik het Sascha? Ja, net heel nadrukkelijk, maar natuurlijk neemt als oudere turner die rol wel een beetje voor je op. Maar het is wel echt een hecht team met alle individuen die tellen. Dus echt een heel duidelijke aanvoerder hebben we eigenlijk net. En hoe gebeurt dat dan? Hoe typisch die jongere turners in zo'n groot WK? Nou ja, net zo geforceerd, ja, dat ik ze even bij kan roepen om een spits te gaan. Maar het is meer, ik wil 1 op 1, dus wel de eens een keer doen van dat zij vragen hebben hoe ik ermee omgang. Op de wedstrijddagen bijvoorbeeld en in de tijdreading van hoe doet dat dan qua periodisering. Ik is nog heel sweet trainen of net en dat is voor iedereen verschillend. Maar gewoon door dat soort dingen te hebben, kennen zij zich of wat zelfverzekerd veel of leren ze soms nog dingen. Hoe just dan die plak eigenlijk in de volslaande Nederlandse turnvrouw op dit moment? Verschillend. Natuurlijk actueel op dit moment, maar in inbreng en invloed in het team. Maar ik wil op de lange termijn dat een belangrijke rol heeft om de turnsport op de kaart te zetten. En misschien door lange tijd zoals de vruchten nog van kunnen plukken. Is dat iets wat graag was de komende jaren, die turnsport misschien echt wat als voor een man ervoor te staan? In principe wel. Ja, ik vind het wel heel erg mooi om jongeren vooral enthousiast te maken voor sport. Sport in het algemeen, maar de turnsport is natuurlijk helemaal mooi. Dus daar wil ik wil graag voor inzetten. Wat is dadelijk de grootste uitdaging eigenlijk naar Rio dan? Nou, misschien is in de richting naar Rio de grootste uitdaging om mijn team te kwalificeren. Dus daar commenteer ik voornamelijk iets best voor dan. En in Rio zelf, mochten mijn team zijn, is dat gewoon denk ik iets waar we heel erg van gingen genieten en iets best van gaan doen. Maar dan zal misschien de individuele toestellen ook wel weer heel erg belangrijk worden. Nou, binnen die oefening ben al heel moeilijk en we mijn protte bewondering naar zien. Kind dat nog moeilijker? Kind dat nog beter naar Rio dan? Ja, voornamelijk ken het beter in de uitvoering toch wel, want op een gegeven moment is het plafond bijna bereikt. Ik heb hier in de verre telkens mijn oefening aanpast om een hogere score te krijgen. Maar ja, nu is voor een 1/10 extra is wel heel veel moeite dan. En
ja, dan is het makkelijker om iedere keer vaker die benen bij elkaar te houden. Voor die tienen dan een hele naar je vluchtelement erbij te hebben. Dus op zich is het voor de komende 2 jaar heel belangrijk dat de uitvoering steeds beter wordt. Is er op dit moment ook iets best naar je uitjust? Ja, we zoals naar uit. Eigenlijk het eerste toernooi is het EK volgend jaar. Dus dat is natuurlijk wel een ding. Maar ja, het WK voor volgend jaar dat wordt wel heel erg spannend en heel erg gaaf. Daar kunnen we ons kwalificeren zeg maar, met het team of individueel voor de Olympische Spelen. Dus dat is wel een heel gaaf toernooi waar ik nog wel iets op. Oren topsporters die zeggen wel eens, ik ben hongerig naar iets wat ik nog net heb. Dan heeft de vrouwtitel, Olympische titel. Bist je nog hongerig en hoe bleef je hongerig naar meer titels? Ja, de honger naar een nijtitel die is natuurlijk wel fut, want in principe heeft ze alle titels wel pakt. Maar ja, wat voor mij de belangrijkste prikkel is toch het plezier in de sport en de uitdaging om daar steeds beter te worden. Dus de wist dat zelf nog beter kerst. En ik denk dat dat mijn grootste uitdaging is om steeds de lat wat hoger te lissen qua oefeningen en qua hoe de oefening gaat. En dat is voor mij de grootste prikkel. Dus de grootste chinstander van Epke is Epke? Uiteindelijk wel. Wat is het eerste wat dadelijk bang is dat je echt vrij hebt? Misschien wel even helemaal niks. Ik denk dat de eerste dag dat ik even lekker een keer bijkomen. Maar ja, als ik deze week tijd heb, dan probeer ik toch wel tijd vrij te maken om mijn vrienden en familie even op te zieken. Want dat is wel iets wat ik lang net heb gedaan. Ja, dat is echt nederig, Epke. Want dan helst denk ik nog een heel soort gouden medailles. En dan hebben wij even een heel soort toer te praten. Ja, het is even heel wat oors. Want het is altijd wel weer schrikken. En ik denk dat elke keer die een auto heeft, die maakt het wel eens mooi. Dan zit je in de auto lekker rustig. En dan zag je in je achteruit kijkspiegeltje zag je blauwe lampen, zwaailampen, loert. En dan zit er een sirene of een ambulance achter je. Ja, wat maak je dan van? Ik ben wel eens wat in paniek. Een oor die reageert beter. Maar er zijn een heel soort mensen die eruit zien in paniek. Erik Vonk, dat is de man die het ambulancepersoneel oplaat. Maar er is zelf ook een chauffeur. Wat zust er nou het meest? Mensen die het goed doen of die het net goed doen? Nou, ik zou nou wel het meeste mensen die proberen het goed te doen. En dan de oplossing is vaak, dat is vaak wel wisselend. Maar mensen die, het is nooit zo, ik maak heel weinig, maar de meeste mensen proberen het dwars zitten opzettelijk. Maar dat ze wel in paniek dat ze een verkeerde beweging maken. Wat zust er vaak? Nou, wat we wel mij maken is dat als we bijvoorbeeld op een 80 kilometer dik rijden en mensen die dan maar 80 kilometer per uur de berm in vliegen, dan zoals het gerven opspotten, zachte berm, dat is best wel gevaarlijk. Ja. Dan kun je hem die orenambulance bellen. Dan hebben we de volgende bellen. Ja, ze horen wel werk, maar dat is net de bedoeling. Ja. Nee. Dat is op Amelon, hè? Hebben ze überhaupt ambulances? Ja, dit heeft ze ambulance, absoluut. Ja, daar schrikken we altijd wel van, hè. Ja, hoe vies dat? Ja, ik schrik me dat altijd. Ja. Wat doe je dan? Ja, ik probeer zo snel mogelijk aan de kant te gaan, maar dat is vaak niet, dat kan niet altijd. Nee, want er zijn regels voor, dat is handig om te weten. Je hebben een jullie linie is een campagne geweest om dat al te doen. Nou, we doen het even oer, want er blijkt toch nog wel wat onwitend hier te wezen. Het aardige is, we hebben een camera bij hem in de ambulance hoorn en hebben een heel skoft mooi west. En dan hebben we even een peerfragment van hoe het net mat, die bespreken we, en een peerfragment hoe het wol mat. Zullen we beginnen met hoe het net mat? Nou, laten we daar maar beginnen. Eerste, komt-ie. Trauma A, B, C, D. A, B. Erachteraan. Ja, dit gaat vrij rap al. Ja. En wat gaat je nou verkeerd? Nou, wat je zegt, je zit een taxi, daarvoor zit toch een oorauto en die wacht het eigenlijk op die fietsers, want die maakt die voorrang aan. En die hier zo snel net in de gaten dat hier een ambulance komt. Dus die taxi bloot gewoon staan, dat is goed. Wie kennen daar omheen? Hè? Alleen ja, die voorste auto die had dus net zien. Dus ja, die maakt eerst wel veel. En dan ontstaat er wat een rare situatie. Het is natuurlijk net bewust dat Sanine dat fout doet, maar die krijgt gewoon letter in de gaten. Die hebt dan, sirene, Zelfs dan jij het nog net, want ik heb het ook wel eens. Dan denk ik, jeetje, wat zit hij al dichtbij? Ik heb nog niks yet. Nee. Autoradio of wat dan ook. Ja, nou ja, goed, in de auto, je hebt de radio, de muziek en vaak, je bent er net mee bezig dat er iets komen kan. En dan in één keer, dan staan we daar. En dat is natuurlijk, de richtlijn binnen dat we 40 kilometer harder maaien dan is startstingen. Dus ja, dat gaat dan ook wel soms wel maar een groot snelheidsverschil. Dus ja, soms staan we er in één keer. Ja. Oorvoorbeeld. Pakken we er even bij. Hoe het net maar dus. Ja, dat doet weer worden. Vertel. Nou goed, het gaat met name natuurlijk om het busje wat hij riet. Ja, op het moment dat je zorgt.
dan is het heel verstandig om een extra rondje te rieden. Dat doet deze beurs dus net. En dan maken we toevallig ik nog die kant op. Een soort Murphy's Law. Ja, en nou wordt erin. Zo, en die auto die er nou aankomt, die doet het wel goed. Want die short dus en die stopt het. Dus dat is natuurlijk wel, zou wel wat Op de rotonde uiteraard. dus doorrijden. Nee, maak je een extra rondje. Want dan weet je zeker, als je een extra rondje maken gaat. Ja, dan weet je zeker dat we weer wat erop binnen. Ja, had je op die dik nou steeds van ik zet hem staat in de berm of het in de stoeper on. Is dat goed? Ja, dat ken. Als we de deel kennen, dan kent. Want binnen een paar belangrijke regels. Je mag net toch het reet rieden. Hè? Je mag eigenlijk Nee. de verkeersregels die Jilde mag je net terug in knallen. Nee, je mag de regels eigenlijk net overtreden. Dat is net de bedoeling. Nou goed, er komt zo meteen nog een voorbeeld natuurlijk. Hè, dat we met het rele jocht zitten. En ja, dan is het vaak wel even skipperen. Oké. Daar mag je wel goed Zullen we eens even zien? Ja, even zien. Ja, Thomas. Vertel. Nou ja, goed, hier komt dus... En deze auto die shot nou wel van... Hé, er is een ambulance. Alleen dat staplucht naar rechts, die heeft dus green. Dus die maakt wel goed zien van... Hé, ken ik je model? Dus wat je dan wel aan kan is wat verder terugrijden. Is het zo dat je nou flitst wordt? Ja, daar is natuurlijk wel beroepsje om in te zien. Oké, even het Koen misschien net goed jaren, maar er zieten de ambulance personeel de erin zit, die ik vrij opfokt, hè? Ja. Ja, en die echt van zit hem op. Ja, Ja, het is... zo? Nou, het is wel zo, daar ben ik op getraind. We blijven rustig. Als wij rustig binnen, dan hopen we... Dan ben ik echt rustig, zei ze maar. Dan hopen we dat ik u kunnen stralen naar Jemta. Maar want dat is eigenlijk onze boodschap is, van meestal blijven rustig, blijven nadenken en zo west hinnekist. Zo, we komen met een hoop kabaal aan en een hoop jochten. Alleen nog, wie zegt wel van jou, blijf vooral rustig, want dan kun je nadenken en dan kun je zijn werking veilig in. Ja. Heeft al wat leerd trouwens? Ja, Daniel? ja. Ja, heeft er al een paar goed in het Daniel blijft rustig. Daniel, Ja, ja, dat is oké. goed. Nou even hoe het goed is. Ja. Zij is het echt wel, hè? Moet ik even zien hoe de mensen het goed doen. Ik ben een mooi rotonde in Ljouwert. Nou ja, goed. De auto hier, die gaat mooi aan de kant. En die blokkeert eigenlijk nog het verkeer wat er aankomt. Dus daar kan ik niet verkeer aankomen. Dus dat is eigenlijk een heel mooi voorbeeld van hoe je dat eigenlijk op zo'n manier... blokkeert. Mag Ja. dat? Ja, wat mij en wat mat. Wie mat het de del? Ja. En je mag je natuurlijk normaal gesproken een overkeer net hinderen. Alleen nog, ja, dit helpt u wel. Ja. Oké, volgende. Ja. Ja. Dat zwarte auto zie je. Die gaat aan de kant. Die gaat voort aan de kant en die auto hier bij het stapjocht, die woe eigenlijk achteraan, maar die zet zijn autosadel en we kunnen eigenlijk zo rijden. Wat maak je hem nog meer mee? De goeie of de verkeerde kant? Nou ja, wat Greg al zei, mensen die proberen wel goede dingen te doen. En we zien vaak dat mensen eigenlijk gewoon net weten wat ze doen moeten. Dus eigenlijk is geen enkele keer hetzelfde. Wat wie vaak wel zorgen is, wie kunnen vaak wel inschatten van het in uw schoen of net. Dat zorgt vaak wel in de stuurcorrecties die dienen worden. Of mensen die gewoon een alarmlucht noemen, waar dat ze zorgen. En ja goed, als je net aan de kant kent, probeer je dan gewoon rustig door te rijden. Want de meeste tijdwinst die we maken is eigenlijk op dat we terugrijden kennen. Daar winnen we meer tijd mee dan dat we echt zo hutrijden kennen. Maar je jaren ook wel eens dat er ambulances bij een ongeluk belutsen binnen. Ja. Heb je dat zelf wel eens mooi maken? Nee, dat heb ik zelf nooit meemaken. Collega's van mij wel volgen hier nog in Grains. Ja, maar goed, dat ben ik ongelooflijk. Maar wat zeggen ze daarover? Kun je jezelf dan bijvoorbeeld wat verwieten dat je te hutrijden hebt? Nou, daar wordt altijd een grondig onderzoek naar dienen. Als dat gebeurt. De FOA die doet uitvoerig onderzoek. FOA? De FOA is het verkeersongevallenanalyse. Die komt eigenlijk bij elk ongeval komt die een analyse maken van wat is de toedrachtwest, hoe het is er rijden, wat is de slipweg en de remwegwest. En om ik vaststellen van wat er precies gebeurd is. En dan komt het eigenlijk altijd wel goed uit voor je kant? Nou ja, in principe wordt er vaak wel kritisch naar zoen van hey, hoe is er rijden? Want wij maken gebruik van voorrangs, wie krijgt voorrang, dat is een voorrangsregel. Ja, dus er wordt altijd wel kritisch naar jongen van hey, wat is je rol hier in West? En is dat echt zo? Ja. Ja. Zullen we even afsluiten nog maar een positieve? Ja. De laatste. Deze keer op het. Nou ja, dit is perfect. Ja. Hey, je zorgt het, je signaleren dat er een ambulance aankomt en je reageren. En het ken ik. Nou, hartstikke mooi aan de kant. Prachtig. Nou, Dit ben de Erik mooiste. Vogt, bedankt voor deze masterclass. Hoe je rijden, Matt. Dan Ja, kom goed in op Amelon. Dat er dat komt helemaal goed, ja.
Ik wist het eerst dat ze ambulance zien op de Amelon. Hey, we zullen even over muziek hebben, want ik van de morgen waren we Frieske muziekliefhebbers verrast met een huiskamerconcert. En dit keer wie Ted Roosendaal diet bij de Dwarrendelgong. Het wie van de morgen Jelve Zoon. En we zitten hier in de Waarden. Daar is Eduard en Ted Roosendaal haar een roetzak. Kennen hier alle, ja. We kennen achterom inderdaad, maar... Ik zit niet te gamen. Goeiedag. Goeiedag even. Goeiedag. Hallo, even wat lekker. Goedemorgen. Goeiedag, je zit even achter de computer? Ja, ik zit een speltje doen. Ja. Je moet maar vrij. Ik hou op mijn kameraad aan mijn kant, maar je Hessel Klaver is vrachtwagenchauffeur. En zijn maat is ook wel naar skierig. kom maar speciaal even. Ja. Die een had een prottenwurden nodig, maar zijn de oren net. Nee, wacht je even op de artiest, hè? Op route leidt er een diek uit en Ted is er nog net. Ze moet bekend wezen met deze mieren en liet ze diekjes. Ah, daar beweegt wat. Nou, goedemorgen. Ik ben Ted Roosendaal. Ja. Maar wil je er wel in komen? Tuurlijk, graag zelfs. Mooi. Nou, en die en je eigenlijk, ik hoop dat het doel is een commissioen. Nee. Oh. Nee. Het is even nu, Sjen, want Ted schijnt maas nogal sikkeneurig te wezen. Ik ben op jouw roer al van bed ook in. Ja. Ik denk dat moet ik een beetje voorkomen. Dus ik ben al 3,5 uur en ik er alweer bij ons. Dus dan is het, het is voor mij alweer midje. Stuurt nog een uitzendwagen van Omroep Friesland op de buurt. En dan komen we wel op de radio. Zil het morgen, van Jim is een vraag. Hoe komt het met hinder? Ik zil het Jim zeggen, het wordt gauw weer beter. Ik zie het Jim graag, om mij zil het net lezen. Ik ben een bijzonder ben van. Dat zien ze mijn vrienden, dat zien ze mijn naden. In mij vloeit het bloed van wie er ben, uit de Wadden. Het tronij dan woord, bij skaars maar rijwielen onder voorwij. Wat er bij je wezen. Wat leuk. Of tenminste, ik vind het leuk. Ik weet net dat Jim het leuk vindt als ik. Ja, wie scheidt zijn idee? Hij zit met de camera aan. Ja. Nee, het wie meer van mijn zoon bestemd. Die werkt hier en die hadden die ontzettend naar zijn zin. En toen zei ik hem van, nou ja, maar dan krijg je het wel proberen. Misschien was het later, zo is het gang. Ted had wel 9 op een elektrische fiets. Ja, heerlijk. Lekker elektrisch. Hoeveel versjes moet ik jongen voordat ik de fiets mee heb? Heel hoor. Mijn groot wil je groot van het oren blauw je ben. En van kroede thee mijn cakejes is er heel dan niet te sjen. Vreet mij maar. Dat is dwande mij haar een reprise-show van Mata Hari. Wanneer kunnen we die weer op een plank, Michien? We spelen in 30 oktober de laatste Mata Hari. Ja, Mata Hari is toch wel een soort onderdeel van mijn leven geworden. Dus om haar dan wel los te liggen, vind ik eigenlijk wel moeilijk. Ik ben dwaande mij een landelijke tour. Dus dat wordt nou uitzet. Dus ja, dat is afwachtje of de theaters in de rest van Nederland geïnteresseerd zijn in Mata Hari. Dus dat moeten we nog even afwachten. Maar dat zou heel mooi wezen, want dat zou is de kans om de voorstelling nog weer vaker te spelen. En dat hopen we wel. Is niet Het Comadel-team raast weer terug naar het volgende adres. En was deze week ook nog een huiskamerconcert. Surf dan naar comadel.nl. Ja, voor meer beelden, dan kun je eventjes naar onze internetsite. En liek het zo'n huiskamerconcert jou nog wel wat? Like ons dan even op Facebook en dan maak je kans op een concert in je huiskamer van nim minder als Johannes Riepma. Ja, in die Frieske muziekweeken praten we hier alle dagen met een artiest die het vooral boeten Friesland heel goed doet. En Joet en Amelonder maar een flinke palingzout. Ja, Daniel, krijg al even wat van die ad? Ja. Ja, ik weet net of een heel soort mensen. Ik denk het wel dat ze weten wat bezig zijn binnen. Maar of ze echt de Mon Amour kennen, de band waar we niet zo spelen. Daarom hebben we even een filmpje. Daar kunnen we even erin komen. Top. Ja?
Ja, dit is dus Mon Amour. Hoe komt eigenlijk een Amelon tussen al die Volendamers zien? Ja, dat kwam omdat de Volendammers naar Ameland kwamen. Ja? Ja, BZN die trad op het dorpsfeest in Nes. En daar speelde ik met mijn oude band Gang is Alles in het voorprogramma. En toen kon ik mijn nummer inleveren. Ja, is dat zo? Ja, eigenlijk wel. Aan de hand hiervan hebben ze contact met mij gezocht. Toen zeg maar BZN bekend werd dat BZN ging stoppen, toen werd ik gebeld door Jack Veerman of ik bij zijn band wil komen. Ja, wat zou je er doen? Daar moet ik eventjes over nadenken. Ja, waarom? Ja, nou ja, ik heb niet lang hoeven nadenken hoor, maar ik heb er wel. Nou ja, het betekent nogal wat, want het betekent dat je voor repetities erg veel moet gaan rijden. Je werk moet je opzeggen, dus eigenlijk je zekerheden die raak je min of meer een beetje kwijt, langzamerhand dan. Dus ik heb er wel even over na moeten denken, maar niet heel lang hoor. Nee. En wat heeft het die gebracht? Ja, inmiddels erg veel, zeg maar, studioklussen voor de 3A's bijvoorbeeld. Ja, ik neem gewoon op het ogenblik heel veel accordeonpartijen voor bekende en minder bekende artiesten op. Nou, neem nog eens een orenbekende. Helemaal Hollands nu, net. En Jan Keizer. Oké. Ja, bijvoorbeeld. Ja, en nog een aantal. En dan gisteren dus maar dat hele BZN-verhaal onderhaal. En dan blijkt dus dat heel Nederland, maar echt boeten Nederland, is eigenlijk nog gek op BZN. Alleen nog dan op de cover bent. Hoe verklaren ze dat? Ja, ik denk dat ze toch iets misten, denk ik. BZN was ineens weg. Dus waren ze waarschijnlijk heel blij dat er weer een band was die dat oppikte. Dus, en het is ook hartstikke leuk om te doen. Nou is dat wel in Volendam. We zouden krijgen al de beste jenigen. Het is een aparte cultuur. Ja. Past er wat tussen? Ja, ik pas er prima tussen. Het is wel even wennen hoor. Want de manier van communiceren is vrij direct. Daar moest ik behoorlijk aan wennen. Dat was op Amelon net? Nou, niet zo erg. Nee? Nee. Dan neem ze een voorbeeld. Ja, weet je, ze gebruiken nogal harde woorden om iets duidelijk te maken. Wat wij misschien als Skelden zouden kunnen opvatten. Ja. Maar dat bedoelen ze niet zo. Maar dat was wel even wennen. Ik dacht de eerste repetitie, weet je, dat gaat er best fel aan toe. Maar ze menen het niet. Nee. Dus nou ik dat weet, is het natuurlijk, nou ben ik gewend. En het is ook niet dat het asociaal of zo is hoor, maar het is wel even een overstap van... Nou ja, maar Amelon heeft zijn eigen cultuur, Volendam heeft zijn eigen cultuur. Dat kun je het wel vergelijken natuurlijk, ja. We zijn allemaal op elkaar aanwezig in kleine gemeenschappen, dus dat is wel een ding wat hetzelfde is. Ja. Ik wil nog even zien naar een clipje, dat is in Polen, want daar ging je hem echt wel heen. Ja. En dan kun je wel even vertellen wat er gebeurt. Misschien wel aardig om even te zien. Als we die clip er nog een bij pakken kunnen. Zie je hier, dat is team in de kerken. Ja. Wat is dat? Ja, wij traden op dit in dat plakje weer die kerk is. En toen zei die man die dat allemaal organiseert van... misschien is het wel leuk als je me even in de kerk gaat zingen. Nou, toen dachten we van, we zijn er toch. Ja, dat gebeurt in Polen is nog steeds bezig en heel populair. Ja. En hoeveel duizend mensen heb ik dan nu dat je... Nou ja, de zalen waar we nou in speelt hebben, die gaan... Ja, er is een aantal sporthallen. Of een theaterzaal en een sporthal. Een heel groot buitenconcert. Ja, er zijn er wel een paar duizend mensen. Okay. We willen nog graag even wat van die jaren. Pak hem er even bij. Dus go even naar achteren. En dan sluiten we daar maar deze beent aan. Ik hoop dat ik nog een ronde keer, maar ik onderbreek Daniel net. Dus dan gooien we het er gewoon uit. Morgen ben we er weer maar beent. En we sluiten aan met Daniel. Daniel, bedankt. Ja, morgen zit je weer zo'n Fries die het goed doet. Ik boet een Friesland een artiest. Dit is Bient voor jou. Ontmoet.